Dit is de podcast van Omroep Friesland. Noordewien. Met Willem de Vries. Kom verder. Alles wat te speelt. Omroep Friesland. Dance me to your beauty with a burning fire lit. And dance me through the panic till I'm gathered safely in. And lift me like an olive branch and be my homeward dove. And dance me to the end of love. Yeah, dance me to the end of love. And let me see your beauty when the wind Dit is Noordewien. Goeie, en welkom bij Noordewien. Jullie bij mij een bijzondere gast rond de tafel vanuit het Omroep Friesland Café. Ik ken haar als cultureel onderneemster. Onder andere ook nog van sites, Suksewats, maar ook bij Dichter bij Leeuwen is ze actief geweest. We kennen haar van het verhaal van Seel en Skaaf. Maar ze had nog volle en volle meer die. Reden genoeg om haar eens even nu te noemen. Lieselot Jaspers Fox, mooie naam trouwens. Welkom, mooi dat je er bent. Dankjewel. Waar komt die naam bij eigenlijk? Had je enig idee? Ja, mijn oom die heeft het wel helemaal uitgezocht. Het komt uit Zutphen. Voor zover ik het heb begrepen, is er een Jaspers Foxen tak in, of zijn er 2 takken, zeg maar iedereen die Jaspers Fox heet in Nederland is wel familie, zeg maar. Ik kom dan uit Zutphen. En ik geloof dat het een verbastering is van de naam van een boerderij. En die boerderij, daar ben ik dus wel eens geweest. Oké. Dat is wel... Dus hij heeft een beetje gevoel waar de roots liggen. Dus. Ja, mijn oom heeft de hele familiestamboom uitgetekend. Die is niet zo heel groot, maar dat is wel heel grappig om dan te zien waar het vandaan komt. En met waar iedereen heeft gewoond en zo. Ja, en wij zijn dan naar Friesland gegaan. Wie is wij? Het hele gezin? Toen was het gezin nog wat kleiner, want het was in 1990. Want ik was een paar maanden oud. Ik ben in november 89 geboren. En toen zijn mijn ouders vanuit Zutphen met mij als kleine baby naar Sint-Anne-parochie verhuisd. Wat weer de aanleiding eigenlijk? Zij konden daar een dierenartspraktijk overnemen. Dus vandaar dat ze naar het Hoge Noorden zijn gegaan. Mijn opa en oma zijn meegegaan. Dus toen zaten we hier eerst met z'n 5. Ja, op het beeld. Op het beeld, ja. En hoe lang heeft het zelf wennen? Toen ik begin 20 was, ben ik naar Leeuwarden gegaan. En tot die tijd heb ik altijd wel in Sint-Anne gewoond. Maar ik ben vanaf mijn 11e ging ik hier in Leeuwarden naar school. Dus toen was het heen en weer fietsen. Ja, want ik associeer die heel wat met de stad. Urban culture, om het heel popie te zeggen. Maar bist u meer een dorpsvamke toch, of net? Ik denk diep van binnen wel. Ik kan er wel... ik vind dat... Als ik aan mensen omschrijf, zeg maar, wat ik dus zo leuk vind, ook aan Leeuwarden, dan zeg ik altijd, ik geniet er ontzettend van dat je hier op straat loopt en dat je elkaar groet, ook al is het met een knikje, en dat je bij wijze van spreken naar de supermarkt loopt of waar dan ook naartoe, en dat je eigenlijk vaak wel iemand tegenkomt die je kent, of ook al is het niet misschien direct, maar in die zin dat beetje dorpse gevoel, dat heb je dan hier ook wel. Dus dat vind ik wel heel fijn. Ik denk dat ik het ook wel ontzettend waardeer. Dat je gewoon... ik wil het niet sociale controle noemen, maar het is gewoon wel fijn dat je gezien wordt, zeg dat heb ik opgemerkt. De bestierst. Dat je nog even elkaar groet. En dat vind ik ook gewoon fatsoen. Ja. En ik denk dat als ik in een hele grote stad zou gaan wonen, dan dat je dat daar veel minder hebt. Ik heb nooit in een hele grote stad gewoond, dus ik weet het niet. Maar ik denk dat wel iets is wat ik heel fijn vind en waarom ik ook hier blijf. Kijk, op vakantie, dan vind ik het heerlijk om in een stad... Ik ben wel in steden als Beijing en Shanghai geweest. Nou, dat is machtig mooi. Maar De grote jongens, hè? Ja. Ja. En dat is...
dat is fascinerend dat je ik was daar met mijn broertje dan. En dan we hadden een kaartje. Nou ja, en dan zie je de schaal niet zo goed. Want je bent een stad met een grootte als Leeuwarden gewend. Dus wij dachten, het is een Westeinde, bij wijze van spreken. Daar is wat leuks, laten we daarheen gaan. Been there, done it. Ja, dat gevoel. En toen zaten we bijna 1,5 uur in de metro. Dat was toch wel eventjes een heel andere schaal. En dan is het nog steeds dezelfde stad. Ja. Maar dat ging eerst wel om Leeuwarden dus, aan het kleine stadje. Ja, ik vind Leeuwarden ergens wel ook fascinerend hoe het hier allemaal gaat. Ja, nou daar geven we iets bij voor praten. Het is tevens een buitengewoon boeiende stad. Ja. Het gaat op en del. Zeker die partner in crime, Annemarie Lindeboom. Hoe lang wil ik stellen? Hoe net mee gaan? Wij zijn begonnen met samenwerken toen bij Suksewat. Ja. Dus dat is alweer, wat zal het geweest zijn? 2016 denk ik, dat we dat weer op gingen pakken. Ja. Want Suksewat had natuurlijk een tijdje toen even stilgelegen. En daar wilden we nieuw leven, daar gingen we nieuw leven inblazen. Dus zo zijn Annemarie en ik toen gaan samenwerken. Ja, want du was ook wel van Sikkom werken. En eigenlijk is dat vergelijkbaar met Suksewat, maar dan in Grains. Ja. Sikkom besteedt nog. Ja. Maar ik zeg heel eerlijk, maar dat is persoonlijk. Nou, ik vind dat Suksewat net meer besteedt. Ik vond het echt een hele leuke pagina. Er zit van alles bij, muziek, cultuur, de lijst van roddels een beetje. Ja. Heel local. Het is, ik vind het heel jammer dat zoiets stopt. Omdat het ook voor zowel Sikkom als voor Suksewat hadden we de doelgroep. Jaar of 18 tot 35. Nou ja, en dan heb je natuurlijk altijd nog mensen die jonger zijn, mensen die ouder zijn, die dat ook maar studentico's achter, maar toch ook wel weer serieus. Ja. En die combinatie vond ik persoonlijk altijd wel heel aardig. Ja, dat het even ook, je pakt wat ander nieuws dan wat je in een Leeuwarden Courant bijvoorbeeld vindt, of in een Dagblad van het Noorden. Ook omdat je juist op een meer specifieke doelgroep zit. Dus ja, dan pak je andere content, andere dingen die relevant zijn. En wat ik ook wel heel erg fijn vond, was dat er gewoon ook wel een beetje een mening in kon zitten. Weet je, sommige dingen. Maar eigenwijs gewoon, toch? Ja. Je kan er. Kijk, als je. Natuurlijk zit er in de grotere media ook wel opinie. Alleen dan zit het echt als column of opiniestuk. En hier konden we ook gewoon over bepaalde beslissingen die dan genomen werden zeggen van, maar dat is toch hartstikke stom. Ja. Dit klopt niet. Waarom is dit zo? Ja. En dat is een hele andere vraag. Als je naar een beleidsmaker gaat van, dit is stom. Leg eens uit waarom dit dan wel erdoor is gekomen. Dan wanneer je alleen vraagt van, geef me maar het complete plaatje. Ja. En dan gaan we het zo objectief mogelijk proberen op te schrijven. En dat moet er ook zijn, absoluut. Nee, maar dit joeg een oren twist. Ja. Feit dat Sikkom wol besteedt nog, had dat echt domwij te krijgen dat Grains twakke zo grut is? Ik denk het wel. Sikkom ging ook gewoon een stuk harder. Kijk, Willem Groeneveld is natuurlijk de stamvader van Sikkom, om het zo maar te zeggen. En dat is een Groninger in hart en nieren. En het is wel allemaal begonnen met Suksewat. En op een gegeven moment heeft Willem dat dan ook in Groningen opgezet. En ja, Groningen is qua stad gewoon compleet anders. Ja, letterlijk twakken ze groot. Ja, 2 keer zo groot. Natuurlijk een enorme universiteitstraditie. Ja. En daarom koppel ik natuurlijk een protte jeugd. Hast inmiddels in Ljouwert ook wel, bij de hogeschool. Maar ik denk Grains nog steeds wel van een iets oren schaal is. Ja, ik denk dat Groningen ook een heel ander gezicht heeft. Dat mensen van buiten de noordelijke provincies, zeg maar, die zullen Groningen meer kennen, omdat daar bijvoorbeeld door een festival als een Eurosonic Noorderslag, dat zet zo'n stad zo internationaal en natuurlijk ook landelijk op de kaart, dat mensen daar, en Groningen is in het nieuws als studentenstad, en dat geeft dan een heel ander beeld, geeft ook hele andere dynamiek in zo'n stad. En maakt ook dat er
toch vaak wel meer over Groningen te melden was dan over Leeuwarden. Niet dat er hier niks gebeurt. Nee, maar het is een andere dynamiek. Het is een heel andere dynamiek, ja. Ja. Goh, ja, nou, straks gaan we over cultuur praten. Wat mij opvalt toen die cv, en dan kunnen we straks nog wel eens even wat uit. Je hebt een protte organiseren, Ja. maar ben ik een createur? Ja, ik vind het altijd heel fijn wel om op dat snijvlak te zitten. Laat ik het zo zeggen, het mooiste vind ik om van een artistiek idee... om het dan door te helpen naar iets wat er ook daadwerkelijk kan bestaan. Wat op een podium kan staan, wat mensen kunnen gaan bekijken. Ja, maar dat is de organisatiekant, hè? Ja. Maar ja, om dat te kunnen doen van een verschrikkelijk groot, ambitieus of heel klein, ambitieus artistiek plan iets te maken naar wat er ook daadwerkelijk is. Dat vergt ook creativiteit. Dus dan moet je ook op artistiek niveau mee kunnen denken van... goh, maar als we hebben misschien niet 80 lampen... maar als we nou die 5 lampen die we hebben, zeg maar, zo en zo neerzetten... of we doen het op deze locatie in plaats van die locatie... en we gaan wat creatief om met wat we hebben... en dan kunnen we dat concept nog steeds... supergoed neerzetten. Ja, dat vind ik heel erg leuk om te doen. En ik heb ook wel binnen in mijn samenwerking dan met Annemarie... kon ik ook heel goed mijn eigen creativiteit kwijt. Want we hebben ook wel... het was niet zo dat... wij heel strak hadden gezegd van... nou, daar mag ik niet aankomen. Dus dat deden we ook wel veel samen. En wat had je muziekmakers, schreeuwen, schilderen in de jeugd? Ja, dat is nog jong trouwens. Maar... Ja. Ik heb wel geschilderd. En tekenen vond ik heel erg leuk. Maar ja... ik ben een beetje afgehaakt daarop toen ik op de middelbare school tekenen als vak had gekozen. Ook als examenvak. Toen moest het te volle? Toen moest het. En toen moest ik dus ook voor mijn eindlijst een soort expositie maken. En dat vond ik verschrikkelijk. Ik geloof dat ik een 4 had daarop. Omdat ik het kwam maar niet. Want toen moest het op die dag klaar zijn. En er kwam maar niks en er kwam maar niks. Dus toen heb ik uiteindelijk uit een soort pure wanhoop... nog midden in de nacht maar wat getekend. Want er moest toch iets zijn. En toen ben ik daar wel op afgehaakt. In ieder geval om het idee te hebben... dat ik daar verder in mijn leven iets mee zou kunnen of willen doen. Maar ooit geen ambities hoor? Op welk vlak dan ook? Nee, niet om zelf op een podium te staan. Nee, dat bedoel ik. Zelfs creëren is maar... Nee. Niet als maker in die zin van het woord. Nee. Muziek. Ik ga je de horrorvraag steld. Kies 4 favoriete platen nu. Ja. Je bent een muziekliefhebber, dus we horen een pijnlijke vraag. Ik ben een muziekliefhebber, geen kenner. Hè? Ik ben daar niet bekend om mijn goede muziek. Ik ga niet net over biografieën wat vreemd, maar waarom we Zorita draaien, het begin van het programma overigens. Dance Me to the End of Love. En volgens mij komt het van het album Amor y Muerte. Ja. Volgens mij dat iets van dodelijke liefde. Maar goed, dat is mijn vrije vertaling. Waarom dit nummer en waarom Zorita? Nou, je haalde het net al even aan. Ik ben opgegroeid dan in Sint-Anne en ik ging wel hier naar school. Maar op een gegeven moment verhuisde ik naar Leeuwarden. En ik werkte hier al wel. Dus ik had mijn collega's wel. Maar ja, dan wil je ook vrienden maken, zeg maar. En toen heb ik me aangemeld bij Asterix als vrijwilliger. En ik had nog geen stap gezet, zeg maar, in de culturele sector. En dat wie die eerste kennis maken? Asterix, ja, dat ik daar ben gaan vrijwilligen. Van bij de poort staan, of de muntjes verkopen en achter de bar. En Asterix heeft in die zin een heel speciaal plekje in mijn hart. Omdat ik daar zo me op mijn plek voelde. En ik dacht, ja, dit is het. En deze mensen vind ik leuk. En dit is mijn wereldje wel wat. Ja, hier word ik blij van. Ja. En ik zie dat andere mensen die dan komen... en die komen voor wat we doen... dat die ook heel blij zijn. En dan, ja, dat vond ik prachtig. Dus daarom heb ik deze gekozen... omdat ik
met optreden van Zorita, volgens mij was het ergens 2018. Dus dat zat al wat tegen het einde aan van dat we in de Blokhuispoort zaten. Ja, ik ben erin bij zitten. Asterix wie een podium, net alleen een vrijwilligersorganisatie, maar een podium in Blokhuispoort, hier in de gevangenis. Lekker ouderwets, gewoon een mooi, bijna sleetzaaltje, maar in dit geval juist vond ik, en daar ben ik wel mee eens, wordt dat de patten zwerken. Maar het is een heel soort liedje, maar ook voor alternatieve acts. Ja. Daar komt het op del. Soms letterlijk alternatief met gitaarmuziek. Maar ik Lucky Fons de derde weer bijna friend of the venue, om het zo maar zo te drukken. Dus bestaat helaas niet meer, Asterix. Nee. Het is nooit helemaal definitief gebeurd, denk ik. Nou, op een gegeven moment moesten ze natuurlijk uit de Blokhuispoort. En toen heeft Asterix nog wel rondgetoerd, om het zo maar te zeggen. Maar ja, je miste dan die aanloop. Van het eind, hè, doen we, ja, je mist die aanloop als je geen plek hebt. Als je geen plek hebt, ik weet nog wel veel, dan zeiden we gewoon... vrijdagavond, wat zullen we doen? We kunnen wel even in Asterix kijken. En dan ook niet kijken wat er staat. Maar je weet, het is daar. Het begint zo laat. Er komen leuke mensen. Het kost €5. Ja. We zien het wel. En toen er geen plek meer was, ging dat hele stuk eigenlijk ook, dat verdween. Er kwamen natuurlijk nog wel mensen, maar het is niet meer zo dat je blind zegt van nou, we lopen naar het hoekje van de Blokhuispoort waar dat gure trapje omhoog gaat. En we gaan wel eens even zien wat er hier vanavond gebeurt. Ja. Dus daar, het heeft nog in die zin wel langer bestaan dan toen het ook uit de Blokhuispoort was. Maar ja, dat was niet meer Asterix zoals het was. Nee. En wat erin bij is dat vanuit Asterix er fantastische dingen ontstaan binnen. Welcome to the Village, Explore Noord, al je oren initiatieven. Een enorm fantastische kweekvijver van jonge mensen. Ik wil maar niet eens. Ja. Dat hier dus te krijgen bij de eerste plaat. We beginnen met Typhoon. Zandloper. Ja. Waarom dit nummer? Ik vond het altijd al een heel vet nummer. En toen ging ik meer en meer ook naar Typhoon luisteren. En meer ook naar de teksten. Want ik sla meestal aan bij muziek op herinneringen of momenten die ik dan heb bij zo'n nummer. En heel vaak luister ik eerst niet eens echt wat er nou gezongen wordt. Of het van goede kwaliteit is of niet. Maar mijn eigen associatie is dan vaak het belangrijkste waarom ik iets leuk vind. Bij Typhoon ging ik dan meer en meer luisteren. En ging ik ook opzoeken van waarom heeft hij nou dit... deze metaforen en waarom schrijft hij dat zo? En toen vond ik een filmpje waarin hij van dit nummer ook ging uitleggen het hoe en wat en waarom. En waar het eigenlijk dan om gaat is... het is mijn interpretatie van hoe hij het heeft uitgelegd natuurlijk. Maar een zandloper die keer een keer om. En dat staat dan symbool voor dat je eigenlijk gedurende je hele leven leef je meerdere levens. Je hebt verschillende fases. En iedere keer tik je dat klokje weer om. En soms begin je vanaf niks weer. En bouw je de boel weer op. Soms verbrand je alle schepen achter je en ga je naar de andere kant van de wereld, bij wijze van spreken. En die metafoor, die vond ik ontzettend mooi. En vandaar ook dit nummer. Oogst en ik zaai en ik ontwikkel en ik draai. Pure vreugde, zwak verschaaf. Kom met me dansen op mijn graf. Ik ben gekomen met man en macht, maar breng het wel met een nonchalance. Van een kind die zondags met een bal tegen de garage aantrapt. Ik bouw bruggen. Tof nummer van een toffe band. En ik ben sinds de rapper uit Zwolle, Typhoon, maar ik absoluut wel oorspreekt. In dit geval mij het nummer Zandloper. Toch had ik hem zelf net uitzocht, want dat had mijn gast van Joerdien, Lieselot Jaspers Fox. Zij is, ik neem haar maar even cultureel onderneemster, al jaren dwaan, zeker hier in Ljouwert. Met dichter bij Leeuwarden, maar ik hoor festivals. Ooit bij Asterix begon. De eerste stappen in die culturele wereld. En die kwam bij deze plaat toe. Een mooi verhaal zit er achter. Moet ik uitlijnen op YouTube, zit ik er voort maar even bij. Die culturele wereld. Want dus is dus wat om die organisatorische kant. Het is net altijd het makkelijkste volk. Wat vindt hij zo leuk hoor? Om met dichters en muzikanten en
toch het creatieve om te gaan. Ja, ik geniet Want er... dat is wat oors dan in het zakenleven even iets te organiseren. Hè? Ja, ik geniet er heel erg van gewoon hoe de mensen zijn. En ik krijg er energie van. Kijk, wat ik al zei, ik kan zelf niet per se een schilderij maken of een liedje zingen of maken. Maar ik geniet er wel heel erg van om ernaar te kijken, om de energie te voelen. En Ik ben wel creatievelingen, hè? Ja. En vaak ik wat grillig. En... ja, maar ja, je Is dat juist leuk? Ja, je doet het toch ook samen. En over het algemeen zijn de artiesten waar ik mee werk ook niet de blauwe M&M's, om het zo maar te zeggen. En dat iedereen, en ik snap het heel goed dat je als artiest heb je jouw product. Daar zit je ziel en zaligheid in en je hebt een bepaald beeld bij hoe dat gepresenteerd moet worden. En ik denk dat je daarin juist ook heel streng moet zijn om dat op die manier gepresenteerd te krijgen. Want dat is de essentie van wat je aan het doen bent. Op het moment dat je daar concessies aan gaat doen, dan dat kan misschien wel, maar dat moet niet de kern verliezen. Je kan best in bepaalde randvoorwaarden misschien wat schipperen, maar je kan niet dingen toelaten waardoor hoe jij dat wil, want dat is onderdeel van waarom je het maakt, wil laten zien. Want dan is het niet meer jouw product. Dus ik snap het heel goed op het moment dat iemand op zijn strepen staat of dingen op een bepaalde manier wil. Ik begrijp het niet altijd. Maar ik vind het wel belangrijk om het niet te zeggen van nou ja, maar dit is ons kader en pas jij je maar aan in ons hokje. Want we hebben juist die mensen nodig die buiten die lijntjes gaan kleuren en die hun eigen vorm daaraan geven. Dus daar geniet ik dan wel heel erg van. Je begint ook helemaal te stralen. Wat dat betreft snap ik die verhaal helemaal. Typhoon, stier op Welcome to the Village. Ja. Dat is een beetje ontsproten over het hele Asterix-verhaal. Stop het hoort op. Ja. Hoe groot is de kater? Ja, ik zou zeggen, toen ik het hoorde, ik werd gebeld toen ik in Georgië zat. Dus dat was al heel raar, want dan ben je niet in de buurt. Terwijl je eigenlijk, dus dat kwam eerst niet heel erg binnen. Ergens zie je het wel aankomen, je voelt het aankomen. We waren druk bezig met toch plannen maken en een manier vinden waarop je wel kan continueren. Maar ergens weet je in je achterhoofd dat hoe je het de afgelopen jaren dat dan hebt gedaan, dat niet kan. En dus die kater die is wel heel groot. Ik moet zeggen dat op het moment dat we het er dan in het team over hebben, dan vloeien er af en toe wel wat traantjes. Dus ja, dat doet pijn. En dat is niet alleen omdat het festival er niet meer is. Want om dat festival heen hangt zo ontiegelijk veel wat juist die energie geeft die eigenlijk op zo'n festival dan tot explosie komt. We hebben dan het clubhuis en daar werk ik als producent. Nou, dat is eigenlijk, hebben we de afgelopen 2 jaar zijn we daar druk mee geweest om daar ook weer een plek van te maken met ruimte voor experiment, daar hebben we exposities gehad, verjaardagsfeestjes, alternatieve cultuur, om het zo maar te zeggen. Dus van optredens van mensen die met een soort duo-bak muziek aan het maken waren. Ja, makers die het als atelier hebben gebruikt. Van alles. Een stadstuin. Het is gewoon ook echt weer een plek waar je dingen kan gaan proberen en doen. Stopt dat echt trouwens? Dat stopt ook. Ja daar, de plek, dat hangt aan het festival. En misschien dat er wel, het is allemaal nog best wel vers nu, dus misschien dat er
andere plekken gevonden worden. Maar zoals het nu is, stopt het. Dat is ook een plek die aan het festival hangt. Je hebt dan nog... om zo'n festival heen heb je natuurlijk ook een enorme club aan vrijwilligers die zich ieder jaar weer uit de naad werken om er iets prachtigs van te maken. Je hebt ontzettend veel projecten vanuit social design van Welcome to the Village, waarbij met allerlei groepen mensen gewerkt wordt die niet op zo'n festival komen anders of niet daarbij betrokken worden. Van nieuwkomers die daar ook als vrijwilliger aan de slag zijn, tot mensen die in een verzorgingshuis wonen en de meest prachtige dingen in elkaar haken en knutselen. Noem het maar op. Er zijn zoveel groepen waarvoor ook dat festival een vehikel is om mee te kunnen doen en iets anders dan een potje Scrabble op woensdagmiddag. Dus dat vind ik zo jammer. En natuurlijk alle bezoekers en alles eromheen. Het is zoveel meer dan alleen dat festival wat stopt. Ja. Waarom is het misgingen, denkst? Het hebben van een plek is gewoon een belangrijke voorwaarde om als organisatie je... Kijk, en ik zit daar minder in, hè, omdat ik al wel dan met name bezig hou met het clubhuis. Maar het hebben van een plek is... Daar is de afgelopen jaren natuurlijk met de Groene Ster al het nodige gedonder om geweest. En als je een plek hebt en je weet dat het daar kan, dan kan je gaan plannen. En dan kan je je hele organisatie en alles daaromheen in werking en in beweging gaan zetten. En als je dat niet hebt, dan verlies je gaandeweg toch die energie. En ja, daar gaat het dan uiteindelijk, is het een soort, zie ik die plek als een soort eerste domino-steentje. En op het moment dat je die weghaalt, dan komt de rest ook niet in beweging. En dan is het heel lastig om maar wel steeds weer te blijven proberen. En er zijn natuurlijk altijd andere mogelijkheden. Maar dat is hetzelfde als wat ik net zeg met dat kader. Waar ik zo van geniet. Dat je juist niet per se in een kader, en dat je je visie op wat het moet zijn, dat heeft randvoorwaarden nodig. En op het moment dat je dan die mist en je kan niet meer neerzetten wat je wil, dan kan je het soms ook maar beter niet meer doen. Hoe graag je het ook wil. Ja, beter niks dan voor de helft, maar dan verkeerd en niet goed. En Welcome to the Village is niet iets wat je op een Oldenhoofse kerkhof neer kan zetten. Want daar past het niet. We hebben het natuurlijk wel geprobeerd de afgelopen jaren. Met de harmonie, natuurlijk, ja. onder andere. Ja. En dat was hartstikke leuk, maar het was het ook niet. Was het niet, Nee. Nee. Dus ja, dan is dat ook wel iets wat toch meespeelt. Dat je die randvoorwaarden mist en daardoor niet neer kan zetten wat je voor ogen hebt. Ja. Pijnlijk, hè? Dat het zo eindigt. Ja, ergens heb ik toch nog, zit dat stemmetje. Wie weet. Ja, wie weet. Komt het toch nog. Maar nee, ik denk niet dat dat kan. Kun je er wat mee omgaan? Ik bedoel, Asterix is ook wat verkrommelen. Even los van de oorzaak en hoe dat al hier is. Maar ja, dat hashtag verdwijnen, jongen, eigenlijk. Ja. Zou het leven misschien ook? Ja. Welcome to the Village. Kun je dat wat handelen hier? Ja, ik geloof er ook in dat er... Wat pijnlijke processen, hè? Ja, absoluut. En ik denk dat het... Je hebt natuurlijk... Natuurlijk vallen er dingen weg en er staan weer nieuwe dingen op. Alleen wat ik gewoon heel erg jammer vind, is dat je wil ergens ook een basis creëren. En
iets waar je als maker ook naar uit kan kijken. Niet wat gewoon ook een stukje vastigheid. Het is hartstikke leuk om iedere zoveel jaar weer vanaf niks te beginnen en weer te gaan proberen. Maar dat zijn wel processen die je door moet. En als het al iedere keer als je vaker overnieuw moet beginnen, dan kan dat ook heel erg uitputtend zijn. Dus het moet ook een klimaat zijn waarin je nog wel perspectief hebt. Ja. En waarin je nog wel die steun hebt. In wat voor vorm dan ook. Hè. Ik heb het niet alleen over financiële steun voor de culturele sector of creatieve sector. Want het is veel meer dan dat. Het zit hem ook in juist ruimte hebben en weten dat wat je aan het doen bent belangrijk is. En belangrijk gevonden wordt. Ja, een stuk vertrouwen ook. En dat verschilt ontzettend in schaal. Want je kan een project hebben waarvan je het geweldig vindt dat er 6 mensen meedoen. En je kan uitkijken naar dingen waarvan je weet, staan hier 600 man uit hun platen gaan. Dus in die zin is de schaalbaarheid daarvan enorm flexibel. Als je maar het vertrouwen hebt en weet dat je ook op je bek kan gaan. En dat je ook fouten kan maken. En dat je er dan wel weer bovenop kan komen. En dus als je dat kwijtraakt, dan dat is denk ik een heel kostbaar goed. Want met vertrouwen krijg je ook die nieuwe mensen die denken, nou, maar ik wil ook mijn ding doen en ik doe het anders dan wat jullie allemaal. Maar als je dat niet, zeg maar, dat vooruitzicht hebt dat je dat kan gaan doen, dan kan ik me voorstellen dat het heel lastig is om te beginnen of door te zetten. Ja. Want wist ik heel erg niks met dichter bij Leeuwarden? Ja. Ook dat? Nou, afgelopen half jaar niet. Nee. Ik ben in eind vorig jaar eigenlijk, nou ja, om het zo maar te zeggen, uitgevallen. Er is begonnen eigenlijk dat er voor mij op de noodrem is gedrukt. Met verstrand, gewoon, eigenlijk. Ja, en te lang ook daarin doorgegaan. Omdat ik ben wel een vechter en geef niet zo snel op. Dus als je dan tegen muren aan begint te lopen, dan is het eerste idee is dan, in mijn hoofd in ieder geval, even terug en een aanloopje nemen en er doorheen. En niet van, ga eens even om me heen kijken tegen welke muur ik allemaal aan het aanlopen ben. En kijken waarom dat zo is. En dat stapje terug doen en in die ruimte kijken. Nee. Dus daar is... daarom ben ik het afgelopen half jaar gewoon niet er geweest. Onder andere niet bij Dichter bij Leeuwarden. Ja. Omdat er... dus dat heeft Annemarie gedaan. Daar heb ik ook... En hetzelfde geldt voor ons andere bedrijf, Studio Zeepsop. En ook met Zale Schaaf. Dat is heel lastig geweest om er dan niet te zijn. Ja. En ook om, zeg maar, om er echt niet te zijn. Want je kan er fysiek niet zijn en je nog steeds overal mee bemoeien. Kost het wat litten? Nee, denk ik. Nee, dat was echt het moeilijkste. Of nou, niet het moeilijkste, maar wel een van de moeilijkste punten om van mezelf, om die rem ook ingetrapt te houden. En om niet dingen erger te maken dan ze waren. En om mijn rust te nemen. En dat kan niet als je erin blijft zitten. Nee. Dus daar ben Annemarie ontzettend dankbaar voor wat zij het afgelopen half jaar wat dat betreft voor elkaar gebokst heeft. Ja, en Annemarie had inmiddels ik de keuze maken om een aantal dingen heel definitief te stoppen. Ja. Je met z'n beiden met het hele Zale Schaaf verhaal. Ja. Dichter bij Leeuwarden. In dit geval Welcome to the Village. En dat hele verhaal stopt het ek. Ja. Dramatisch verleid lijstje trouwens. Ik begin me een beetje te denken van, goh, misschien moet ik maar wegblijven. Want alles waar ik ben, daar nou, valt het in elkaar.
We gaan straks over de toekomst praten. Ja. Waar stel je zin aan hast? Nou, misschien is dit een mooie aanleiding om even naar een heel mooi project te gaan. Ja. Van dichter bij Leeuwarden. Namelijk de schaafsessies. En er komt een deel 2. Ja. Dus leven ik vooral fruitje. We beginnen een nummer draaien van Patrick Hassenvlug. Ja. Als ik het goed uitspreek in ieder geval. Wie Kaspers. Lees even nu. Want dit is een rap en spoken word project. Hè? Rappers en pianisten. En voor mij is dit... Ik heb ook een van want we hebben 8 nummers gemaakt in 2 dagen tijd eigenlijk. En ja, ik kan er maar eentje kiezen. Dus dat is deze dan geworden. En ik heb hiervoor gekozen omdat dit voor mij ook een beetje symbool staat voor iets waar alles in samenkomt. We hebben dit in Schaaf gedaan met Dichter bij Leeuwarden. En ook met de mensen met wie we het kantoor hadden in Schaaf. Jeroen van de Bovenkamp, die heeft het dan gefilmd. En Abel de Grefte, die heeft de opname, zeg maar, gedaan. Dus dat was gewoon heel gaaf. En een project waar ik heel trots op ben. Om vanuit een experiment eigenlijk we hadden 4 rappers, 1 pianist. En ze hebben een vrij korte tijd qua voorbereiding gehad. Eigenlijk geen, want we wilden heel erg kijken naar... wat gebeurt er nou als je dat samenbrengt zonder kaders? We zetten een vleugel neer onder de kroonluchter in Schaaf. En we zetten er wat mooie lampen bij. En we gaan dat opnemen. We gaan kijken wat er gebeurt. De ruis naar de storm als de stilte naar de drukte. Succes in welke vorm, zeker weten dat het lukt. En wat was ik toch lost. Maar nu zie ik door bomen het bos. Vroeg me zo vaak af wat het kost. Mijn geluk, want het leven kostte me de kop. Heel mijn leven op de schop. Op die venteltrap en elke tree doet het toe. Draai ik rondjes eromheen, maar elk rondje doet me goed. Eerst zie je niet waar de storm later raast. Maar ik ben als een tornado. Tekens van Patrick Hassenvlug en Wiebe Kaspers. Die zit achter de vleugel. Had alles te krijgen met Dichter bij Leeuwarden. Die hebben een prachtig mooi project delzetten. Dat heet de Schaafsessies. Ik weet dat ze douane binnen mij een deel 2 of nog een voortzetting in ieder geval. Zitten we dan wat meer in de metal sfeer ook. Hè? Dus ik ben heel benieuwd. Het stip het listje van mijn gast voor jou. Het Lieselot, Jasper Fox. En ja, ik ga al even Del zet als een cultureel onderneemster. En een wat deprimerend listje van dingen die er al in stappen. Ik wil nou even de positieve kant uit met die. Ja. Maar goed, het has nogal wat voor de kiezenhoorn. Er best herstellende eigenlijk van. Ja. Mike's is een combinatie burn-out, depressie. Ja. Ja, depressie is inderdaad om het zo maar te zeggen, het labeltje wat er. Ik ben net zo van de stickers, maar nee. Nou ja, goed. Ja, het beestje moet ook een naam hebben, want dan kan je er ook aan gaan werken. Hè? Waar bist van die gevoel? Ik had het vorige week, want ik zit, zo'n behandeling, dat is niet zomaar klaar. En maar wat de depressie, om het zo maar te zeggen, is wel het einde in zicht. Dus waarom wij? Ja. En dat voelt echt ontzettend goed. Er komt weer ruimte in mijn hoofd en in mijn leven. Ik heb eigenlijk gewoon de pauzeknop stond heel lang aan. En af en toe dan probeer je weer even en dan kom je er weer achter. Nou nee, dit is er nog niet. Dat schaaltje met energie, zeg maar, is wel nog heel snel leeg. Best wat schrokken dat het die orkaan is. Want ik ken die als een energiek figuur. Nou ja, mouwen omheen, ik ben ondernemer en let's go for it. Ja, nou ja, het was inderdaad heel erg schrikken. Ook omdat ik er zelf nog niet echt... Ik had wel in de gaten dat dingen niet goed gingen. Maar ja, dan blijf je doorgaan. En dan denk je, nou, dat is even zo. En daar volgende week is het vast weer beter. En als het zomer wordt, dan wordt het vast weer beter. En wat ik vooral in het begin heel lastig vond, was dat een depressie en trauma, dat... Waar het dan... Er zit een bodem waar zoiets vanuit begint te borrelen. En dat ik het heel lastig vond, omdat mijn beeld van wat een depressie is en wanneer je een trauma hebt,
dat beeld dat kwam uit tv-series. Beetje cliché. Ja, dat was... ik dacht, maar ik wil niet mezelf iets aandoen. Ik heb best nog wel dingen waarvan denk, dat gaan we nog wel doen. En dat beeld wat ik had, dat kwam eigenlijk totaal niet overeen met hoe het voor mij was. Hè? Want zoiets is natuurlijk ook voor iedereen weer anders, hoe dat zich uit en hoe je je voelt. Maar er is wel een lijn in te ontdekken. En daar heb ik voor mezelf eigenlijk de lijn in moeten ontdekken. En dat was wel pittig om dat voor mezelf toe te geven. Maar wel nodig. Want als ik het niet toegeef aan mezelf, dan kan ik er ook niet aan gaan werken. Je moet het wel serieus nemen. Hoe ingewikkeld maakt het feit dat ik nog ZZP'er wierst? Ik bedoel, was tijdens een leentjes kist de ziektewet in, kist een bedrijfsarts en waar nodig en waar mogelijk wist helpen. Ja. Dus die is er nog heel zelfstandig in. Dat klinkt heel stoer. Ja, dat klinkt heel stoer. Maar dat is soms net de meest gewenste situatie. Zeker niet, nee. En ik had daar ook niet voorzieningen voor getroffen. Dus, hoe had je het opgelost? Ik ben wel blijven werken. Ik heb een baan gezocht waarin ik gewoon administratief werk doe. Waar ik verder dus ook niet verantwoordelijkheden heb. En ik vond dat ook wel fijn hoor, want dan ergens houdt het je... je zou zeggen het houdt je van de straat, maar daar kwam ik op dat moment niet zoveel. Maar het hielp me wel even ook af en toe uit mijn hoofd. En ik vond het zeker in het begin heel erg eng om dan in mijn hoofd te gaan zitten en om na te gaan denken over hoe kom je waar je nu bent en waar wil je dan naartoe. En ik voel me rottig en ik was bang dat ik in een totale misère de hele dag op de bank zou gaan liggen. Dat kwam ook weer voort uit dat beeld wat ik dan zelf had van wat een depressie was. Dus ik vond het ook wel fijn om dan toch bezig te zijn, maar wel met iets waar ik aan het eind van de dag de computer uit kan zetten en dan stopt het. En de volgende ochtend gaat hij weer aan en dan ga je weer kijken wat er die dag voor je klaar ligt, zeg maar. Dus daar, en het gaf financieel gezien ook wel de stabiliteit die je dan ook nodig hebt als je niet een voorziening, zeg maar, daarvoor hebt getroffen. Want ik denk daar komt wel steeds meer aandacht ook voor. Want ik ben echt helemaal niet de enige in de culturele en creatieve hoek het is niet eens dat je bent er niet bewust mee bezig. Het is misschien niet eens dat je als ZZP'er überhaupt daar, afgezien nog van de sector, die eerste idee toch is om deze maand en volgende maand en je klussen te hebben, bezig te zijn. En een oude dagsvoorziening is dan voor oude mensen. Je bent jong en dat komt wel als je de boel, zeg maar, even lekker op orde hebt en lopend hebt. Daar ben ik totaal niet mee bezig geweest. Ik denk velen met mij, maar ik vind het wel goed. Ik zie het steeds vaker ook bij bijvoorbeeld organisaties als Mooie Dingenmakers. Henk en Koen, die zijn wel bezig om dat soort dingen ook op de kaart te zetten. Je hebt de Creatieve Coalitie die eigenlijk als de vakbond, om het zo maar te zeggen, voor de culturele creatieve sector zich aan het opwerpen is. Dus, en daar komen ook dit soort onderwerpen in naar voren. Ik denk dat dat een hele goeie is. Je had vooral gewoon helaas hoe dingen niet voor die stappen. Ja. Maar de best op de veromreis wat betreft die zelf, gelukkig. Ja. Welke kant was het op? Wat had al enig zicht op dingen die dwaan worst? Of is het echt nog een beetje om die hinnesje voorzichtig? Ik ben voorzichtig aan het kijken, zeg maar. Wat ik enorm waardevol en leerzaam vind van de afgelopen periode is dat ik van al die 1001 dingen die ik aan het doen was en die 1001 rollen die je dan hebt in al dat, kan ik nu weer
Dat is mijn zandlopertje, hè? Omkeren en kijken hoe ik dat nu vorm ga geven. Wat taken en rollen zijn waar ik verder in wil. En wat ook onderwerpen zijn waar ik me mee bezig wil houden en voor in wil zetten. Want nou ja, wat dat betreft kan je kan nog steeds alle kanten op. Dus ik vind het ook wel fijn om daar dan voor mezelf wat focus in te vinden. Wat ga ik voor mij op nummer 1 zetten? Ja, want haast wel in de hol om rond te keren fulltime met die culturele sector. Is dat wel de droom nog steeds? Of zei je, nou, ik zie je aan een combinatie van vastigheid. Ja, maar ik denk dat ik denk dat een stuk vastigheid de komende periode voor mij ook wel heel fijn is. Om weer even die te wortelen, zeg maar. En ook omdat je dan vanuit een stukje vastigheid, wat natuurlijk ook heel goed in de sector kan, waarin ik heel blij ben om te werken. En ja, ik denk dat het een combinatie wordt, wel van vastigheid, maar ook als ZZP'er toch bezig blijven, omdat er ook op kleinere schaal gewoon ook projecten zijn die ik belangrijk vind en waar ik mee bezig ben, ook nu al, waar ik graag mijn tijd en energie in steek. En we gaan het zien de komende jaren. Nog net alles dicht smarren dus. En Nee. Ik ben net voor het weer in de 5e versnelling. Ik ben nog lekker bezig om dat vanuit die rust mijn focus te vinden. En van daaruit ga ik langzaamaan wel weer mijn tenen in het water steken. En kijken hoe het dan zich verder gaat ontwikkelen. Ja. In Leeuwarden, of zoals Jos die zelf ook nog wel eens voor u naar Grains of een Orengrote stad? Of zei ze nee, we waren ook mee begonnen. Nou, die stad hier vind ik wel echt prettig om hier te leven en te werken. Te leven wel, te werken weet ik op het moment niet. Want dus ik ben ook wel buiten Leeuwarden aan het kijken naar organisaties. Ook omdat ik het heel interessant vind. Ik ken nu Leeuwarden. Hier heb ik mijn eerste stapje in de culturele sector gezet. Om ergens anders te gaan kijken en leren. En ook op termijn dat stuk kennis weer mee te nemen naar Leeuwarden. Omdat het ik denk als dingen hier niet gaan zoals je wil, dan kan je er hier aan blijven trekken. Maar je kan ook gaan kijken waar lukt het wel. En wat kan ik daarvan leren, wat ik hier weer mee kan nemen. En als een voedingsbodem of als voeding voor de bodem kan gaan inzetten. Dus we gaan het meemaken. Ja. We ben gelukkig nog net van die aan. Dat goeie nijs aan het eind van dit horen. Ik leef hier nog net helemaal met rust, want we gaan nog hier een plaat draaien. Coldplay. Ja. Adventure of a Lifetime. Why this song? Ja, nou, Coldplay, dit liedje. Ik heb heel veel gereisd met mijn broertje door de meest geweldige landen. Omdat wij het, als we samen op reis zijn, geweldig vinden om compleet ons over te geven. En ook om juist te ontdekken, om ons eigen beeld van de wereld, zeg maar, compleet onderuit te halen. En dat kan je naar mijn idee alleen doen door je erin onder te dompelen, door er naartoe te gaan. Dus wij zijn in landen als Noord-Korea, Iran, China, Rusland, Mongolië geweest. En dat vind ik heel bijzonder. En dat is ook, dat gaan we ook weer doen. En mooi, uniek, mijn broer. Ja. Hoe heet hij trouwens? Tijmen. En hij zit nu, as we speak, in Zuid-Afrika. Hij is daar in zijn eentje gaan rondreizen ook. Niet alleen in Zuid-Afrika. En met een tentje. En ja, dat zijn dingen, dat zijn dingen ervaringen waar je altijd op terug kan vallen. En waar ik
van het reizen, daar geniet ik zo ontzettend van. En iedere keer, er gaat zeg maar nooit iets van die bucketlist af. Want iedere keer dan ben ik ergens en dan denk ik... ik wil terug, ik wil meer van dit. Nog een keer. En Hoe is dat ontstaan eigenlijk? Toevallig? Of? ja, eigenlijk wel. Want ik ging... wanneer zal dat geweest zijn? Een jaar of 8 geleden. Toen heb ik een ticket geboekt. Alleen om naar Montevideo, Uruguay te gaan in mijn eentje. En dus ik had een backpack gekocht. En mijn broertje zei, nou, dat lijkt mij ook wel heel erg gaaf. En ik ging een langere periode, maar hij kon een maand vrij. Dus toen is hij mij op komen zoeken in Argentinië. En hebben we daar samen die maand dan rondgereisd. En van daaruit zijn we eigenlijk dat soort reizen blijven maken met z'n tweeën. Met onder andere Noord-Korea als... Ja. Hoe ingewikkeld wie dat om daar binnen te komen? Dat viel me ontzettend mee. We kwamen daar... Nou ja, het is niet dat je daar zomaar natuurlijk We boeken even een ticket. Wat zullen we doen? Londen of Noord-Korea dit weekend? Nee. We hadden bedacht om... je hebt die Trans-Siberië Express. En zo'n treinreis van Moskou tot aan Vladivostok. Heel Rusland door. En we waren in 2018, 19 bezig om dat te gaan doen. Dus ja, dan ga je ook een beetje kijken... Goh, waar gaan we dan naartoe? En je kan dat in een weekje doen als je gewoon in die trein blijft zitten. Maar dat was ook niet helemaal ons plan. En toen zagen we gewoon... Vladivostok, het ligt eigenlijk super dicht bij Noord-Korea. Zullen we voor de gein eens kijken of we daarheen... En dat bleek dat je daarheen kon gaan. Weliswaar met inderdaad de nodige restricties. En je weet dat je daar dat je niet vrij alles kan gaan ontdekken. Kruisbuggeliering. Om Ja, het even zeker, heel voorzichtig uit te drukken. Ja, inderdaad. En toen hebben we eigenlijk die hele reis omgegooid. Want je moet in een groepsreis zeg maar daarheen. Dus wat we toen hebben gedaan is dat we naar China zijn gevlogen. En daar in Shanghai begonnen, doorgereisd naar Beijing. En vanaf daar zijn we naar Noord-Korea gegaan. En toen zijn we vanuit Noord-Korea... eigenlijk helemaal met de trein door dus weer China en Mongolië en Rusland tot aan Moskou gereisd. Dat was onze avontuur. Hoe surrealistisch wie het in Noord-Korea? Ja, bizar. Ook omdat je... En dat heb ik wel in meer landen hoor. Je hebt een bepaald beeld van hoe het daar dan is. Maar dat maak je eigenlijk alleen op uit de media en de bronnen die je hier tot je beschikking hebt. Al is het bij wijze van spreken een Hollywoodfilm. Of een film waar dan ook gemaakt, zeg maar. Dus je gaat er al heen met een bepaald beeld. Dat maakt het eigenlijk al surrealistisch. Want ik ben eigenlijk nog nooit ergens geweest waar mijn beeld klopte van hoe de wereld er daar in elkaar stak en hoe mensen met elkaar omgingen. En dat maakt het iedere keer, als je op reis gaat, wel weer surrealistisch. En dan verbazingwekkend snel ook weer dat je denkt, oké, ik begin het wel een beetje in de vingers te krijgen hoe het hier gaat. En vertel me meer en laat me meer zien. Nou, dat is dan voor Noord-Korea wel anders dan daar... Omdat dat gewoon een complete dictatuur is. Maar ik vond het wel heel, heel interessant. Omdat het is eigenlijk een van de weinige manieren waarop je dan wel met iemand kan spreken die daar woont. Ook al is het je gids. Dus dat ook al... je weet natuurlijk dat wat zij vertellen is wat er... niet gevraagd, maar gezegd wordt... Opgelegd, hè? Wat zij moeten vertellen, ja. Dus je weet ook dat het niet alles is oprecht, maar het geeft wel een ander beeld. En het nuanceert een beeld. En dat zeg ik niet als om wat er gebeurt goed te praten, maar
op het moment, en ik vind dat je hebt dat met meer, als je het hebt over, laten we zeggen, asielzoekers, over de queer community, over boomers. De mensen, het wordt zo snel in een hokje geplaatst. En op basis van je eigen beeld heb je een mening of een idee bij hoe Noord-Koreanen of Russen of Australiërs of vluchtelingen of nieuwkomers. Zoveel groepen zijn er. En ik denk dat het heel belangrijk is om toch altijd op zoek te gaan naar die nuance. Want het zijn mensen over wie je het hebt, individuen over wie je het hebt. En we zijn weliswaar onderdeel van een groep of een community. Maar het blijven mensen. En op het moment dat je dat uit het oog verliest, dan is dat ontzettend zonde. Dus reizen helpt mij om dat soort nuances, om niet te verzanden in een zwart-wit, maar om nieuwsgierig te blijven naar hoe de wereld in elkaar steekt en wie mensen zijn en waarom ze doen wat ze doen en leven waar ze leven, eten wat ze eten. Van der Adventure of a Lifetime. Ja.